Tonke mandje altijd blier. Tonke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Slakken. Tomke krijgt zijn trekker uit het hok. Het ruimt niet meer. Zullen we naar Janne Jota, Romke? Ja, mag ik in het karken zitten? Oké. Tomke stapt op het trekker en Romke springt in het karken. Ja maar. Jo. En dan rieden ze voort. Oer de stoepen, naar het zwarte paadje. Nog even, dan ben ze bij Janne Joe. Maar in één jet Tomke krak. Hé? Wat wie dat, Tomke? De knapte wat. Ja, ik heb het hek. Is mijn baan lek, Romke? Romke springt uit het karken. Hij shot naar de tjelm. Nee, alles is nog hier. Dan stapt er om de trekker heen. Niet te zien. Riet me trot, Tomke. Er is niet steken. Oké. Maar een eindje verder is het weer. Rak. Nou jerk het weer. Dan shot Tomke wat op het paadje. Er lijkt wat glads en glibberigs achter het chill. Ah, Tomke. Dat is door een slak rieden. Tomke beschut het platte prakje. Oh. Ah, het slakkenhoezen stikken. In de slakek. Oh, jakkes. De slak is deer. Oh, wat zielig. Er kroepen nog volle meer slakken op het wierte paadje. Slakken mij een huskopereg en slakken zoender. Pas op, Tomke. Daar komt de fiets aan. Tomke schrikt. De fiets maakt net hoe de slakken rieden. En hij roept luid. Pas op. Je binnen alle hier slakken. De man op een fiets jet net naar Tomke. Hij shut lilk. Onderkant ben. Je staat midden op het paard. Krak. Jerren ze. Oh. En let er nog eens. Krak. Wat een domme man. Hij shit dit hier naar de slakken. Romke, we moeten de slakken redden. Oors gaan zo je deer. Kom, we gaan gauw naar Janne Joe. Die wennetje dichtbij. Ze moet ons helpen. Oké. Ze vertellen Janne Joe van de besten op het paadje. Janne Joe wil graag helpen. Ik hou wel een ammeke. Ik ken ze mooi in. Oh ja, ja, en dan brengen we ze naar een veilig plakje. Zo vlug als ze kennen, gaan ze weer om naar het zwarte paadje. Jee, wat kroepen hier een protte slakken. Doe ze in het ammeke, Janne Joe. Janne Joe begint dadelijk. Hup, daar leidt er al in het ammeke. Tomke stiet er naar te sjen. IJs vindt hij slakken heel dol net van die leverbesten. Thomas, ik helpen, Tomke? Ja. Tomke doet de haan naar een slak, Oh. maar stadig loopt de haan weer om. Wat ziet zo'n best er eens griezelig uit. Zo week en plakkerig en van die gekke stokjes op haar kop. Janne Joe shot het. Ze laak het. Het was toch een slak net beet te krijgen, Tomke. Tomke denkt, wat Janne Joe ken ik. En hij zei het stoer, Oh, jawel. Ja, maar hij wat het eens net. Dan krijgt er een idee. Die huskes, die liek je net zo glibberig. Janne Joe, ik doe de slakken met de huskes en doe die oren, oké? Oké. Romke stiet bij het ammeke. Oh, ze kroepen er weer uit, Janne Joe. Hé, domme slakken. Net uit de armen kroepen. Thomas ze er weer introuwen, Romke. Ons blijven we ondergang. Waf, dat toch ik. Hé, ophoepelen slakken. Waf, waf, waf. Maar de poort trilt Romke de slakken weer om. Nou blijven ze vol in het ammeke. De hamer is al haast vol. Zullen we hem leegje, Janne Joe?
Oké. Een eindje verder leeg je het ammerke in het gas. Maar wat doggen die gekke slakken? Ze kroepen alle weer de kant van het paadje op. Hé, je moet er de andere kant uit. Ze jaren net naar die Jan en Joe. Haar slakken een zo eren? Nee, weet ik net. Tomke weet het net. Ik net. En Romke ik net. Oh jee, nee. Oh, er komen weer fietsen aan. Help, oh, de slakken. Alle treien draven ze naar het paadje. Stop, stop. Denk om de slakken. De fietsers leidt je en maakt je gekke kronkels om de slakken heen. Net hoe de slakken rieden. Toen liep je wel een politie, Tomke. Ja, nou, dat ben ik. Een slakkenpliesje. Zo steen ze daar een skofke op het paadje. Oh, pas op. Alle keren roepen ze naar de fietsers en de kuierders. Die komen slakken. En dan gaan de meesten er netjes omheen. Maar, hé, hoe moet het nou aast? Dan kun je net een hele dag staan blijven. Nee, en vannacht ik net. Oh, die arme slakken. Je moet een boot, maatje. Een verkeersboot. Maar een slakker. Ja, dat is een goed idee. Even later staan de borden bij het paad. Zo, en nou kennen alle mensen zien dat je slakken binnen. Ja, en de slakken, die kunnen veilig de dik oorstekken. Ja. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.